Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een chauffeur beschuldigd is van moord. Gisteren werd deze zaak pro forma behandeld door de rechtbank. En het gaat om het ongeluk dat zich heeft voorgedaan op de Ronde Klippen racebaan op 2 april 2023. Daarbij kwam Fabian Laurens om het leven. Het Openbaar Ministerie beschuldigt de 35-jarige chauffeur met de initialen JP van dood door schuld in deze zaak. Hij zou op een onverantwoorde manier in een Nissan 350Z op de International Raceway Curaçao hebben gereden. Zo wacht hij niet op toestemming op de baan op te mogen gaan. Hij reed met hoge snelheid, begon te slippen en reed daardoor tegen Laurens aan. Die overleed later die avond in het ziekenhuis. De chauffeur zegt heel veel spijt te hebben, maar kon verder niet veel aan de zaak toevoegen. Op 17 februari wordt de zaak inhoudelijk behandeld. Sylvania reageert fel op beschuldigingen van man Pin. De minister van Financiën, Javier Sylvania, heeft gisteren woedend uitgehaald in een persbericht naar beschuldigingen van de nieuwe lijstfractie Man Pin. Zoals bekend, Man zit in het parlement, maar de partij wil samen in een lijstcombinatie aan de komende verkiezingen meedoen. En volgens die partij mag de minister zich niet zo op zijn borst kloppen en zijn verklaringen over sluitende begroting voor 2022 en 2023 niet correct. De minister zegt daarop dat Man en Pin het volk willen voorliegen. Hij noemt dat een grote schande dat Man Pin het volk wil misleiden. En verwijt hen het volk te willen manipuleren zonder enige schaamte of moreel besef. In zijn persbericht laat hij weten dat de begrotingen wel sluitend zijn gesloten. Krokodil op Bonaire overleden. Dat kwam gisteravond binnen, dat bericht dat de krokodil waar 3 weken lang naar gezocht is op Bonaire en die afgelopen zaterdagavond gevangen is, dat die maandag is overleden. Er wordt gedacht dat hij aan stress is doodgegaan. De radiozender Live 99 FM Bonaire heeft dat gemeld. En dat was ook de radiozender die als eerste meldde dat er een krokodil in de wateren was. En ook toen hij werd gevangen. Volgens natuurorganisatie Stinapa is het dier dus waarschijnlijk aan de gevolgen van stress overleden. Maar er is een autopsie gedaan die meer duidelijkheid moet geven. Problemen bij Caya Girasol opgelost. Dat is goed nieuws voor de bevolking. Want onze fotograaf Ramses van Kool die is weer gaan kijken bij de situatie rond de riolering in de Caya Girasol. En het probleem is opgelost. Er is geen overstromend rioolwater meer, ook niet als het regent. En zoals bekend in die straat wonen verschillende mensen, maar er is er ook een kinderopvangtehuis. En de bewoners zijn tevreden dat zij verlost zijn van de onhygiënische situatie waarin ze moesten leven. Maar tegelijkertijd is er een gesprek geweest met een aannemer die zegt dat hij de enige is die op Curaçao het onderhoud van de riolen bij moet houden. En er zijn veel riolen op Curaçao en er zijn ook veel problemen. En daarmee is het eigenlijk misschien niet doenlijk om alles goed op orde te krijgen. En meer buurten hebben al geklaagd over onhygiënische omstandigheden. Nieuwe bezoekruimte voor SDKK. Het ziet er mooi uit op de plaatjes en ook van degenen die er geweest zijn zeggen dat het inderdaad 2 mooie bezoekersruimten zijn. 1 voor dagelijks bezoek, 1 voor speciaal familiebezoek. En op die manier gaat de SDKK er steeds mooier uitzien. Maar wordt er ook meer gewerkt aan de resocialisatie van cliënten en wordt gewerkt aan het welzijn. Allemaal om te voorkomen dat de cliënten als ze uit de gevangenis komen weer terugvallen in de criminaliteit. De bedoeling is dat ze nooit meer terugkomen in de gevangenis. Rotonde bij Brievengat wordt opgeknapt voor de buurtbewoners. In die buurt de komende 2 weken wordt hard gewerkt aan de rotonde van Brievengat. Ook wordt er gewerkt aan de Cassandraweg en de Ledaweg. Wordt onder meer geasfalteerd, maar vooral voor de rotonde is het belangrijk dat op dit moment hij er niet zo florisant uitziet. En dat gaat dus veranderen en dan komt er een mooier verkeersrotonde.
En dan tot slot, de benzine wordt iets duurder. Dat is nooit goed nieuws. Vanaf vandaag is de benzine, een liter gewone benzine, iets duurder dan gisteren. Namelijk 2,11 gulden in plaats van 2,08 gulden. De prijs van diesel verandert heel licht en blijft praktisch gelijk. En goed nieuws is dat de tarieven voor water en elektriciteit per vrijdag zullen dalen. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De opmerkingen van staatssecretaris Zsolt Szabó vorige week dat International Transparency onderzoek moet gaan doen naar corruptie op Aruba, Curaçao en Sint Maarten, heeft er op Aruba toe geleid dat de minister-president Evelien Wever-Kroes heeft aangegeven dat er al heel veel wordt gedaan op Aruba om te zorgen dat er minder corruptie is. En zo heeft het land al een nulmeting gedaan en ook is het land al ver wat betreft het invoeren van maatregelen. Zo is er een bureau Integriteit Aruba opgericht. Dat is een meldpunt voor iedereen die aangifte wil doen van corruptie. Ook is er een wet op de financiering van politieke partijen aangenomen en een wet op screening en integriteit van de ministers. Dus wat haar betreft kan ze de papieren overhandigen aan Zsolt Szabó en is een nulmeting naar corruptie niet nodig. Parlementariër Peter van Haasen, hij is degene die hier vragen over heeft gesteld en in die antwoorden heeft de staatssecretaris aangegeven dat hij is gaan praten met Transparency International. Op die manier is Van Haasen zeg maar een van de aanstichters van een nieuw invloed van Transparency International op de eilanden. Aanstichter klinkt negatief, maar ik bedoel hij is degene die dit naar voren heeft gebracht. Hij is niet onder de indruk van de uitleg van de minister-president van Aruba en zegt dat het belangrijk is dat er internationaal onderzoek wordt gedaan naar het bestaan van corruptie op de 3 eilanden. Curaçao wint de Caribbean Baseball Cup en dat was gisteren en dat is mooi nieuws, want Curaçao doet het natuurlijk wereldwijd goed op het gebied van honkbal. Ze hebben daarmee de 2e keer de Caribbean Baseball Cup gewonnen. Die werd in de Bahama's gehouden. Het was de 6e editie. Alleen de Dominicaanse Republiek heeft ook 2 keer gewonnen. Dus Curaçao en de Dominicaanse Republiek gaan wat dat betreft bovenaan. Maar het waren weer mooie wedstrijden. En Curaçao heeft ook regionaal laten zien het nog steeds hartstikke goed te doen op het gebied van honkbal. En dan gaan we naar Venezuela, want de president van Venezuela roept de president van Brazilië op om zich uit te spreken over het veto van dat land tegen Venezuela. En het gaat allemaal over de BRICS. BRICS-top in Rusland was recent. En BRICS is, voor degenen die het niet weten, een samenwerkingsverband tussen Brazilië, China, India en Rusland. Dat werd in 2009 opgericht. Daarna hebben ze nog andere landen toegevoegd, zoals Ethiopië, Iran, Egypte en de Verenigde Arabische Emiraten. Maar Venezuela wil ook lid worden. En de BRICS is zeg maar een tegenhanger van de G7. Daarin zitten Duitsland, Canada, Verenigde Staten, Frankrijk, Italië, Japan en het Verenigd Koninkrijk.
En Venezuela wil dus bij dat BRICS-gebeuren aangesloten zijn. En Brazilië heeft daar een veto tegen uitgesproken. Nu wil Maduro weten van zijn collega waarom. En hij heeft hem niet aangevallen, maar in een televisiegesprek gezegd: ik verkies te wachten tot Lula het in de gaten is, goed geïnformeerd is over de gebeurtenissen en hij als staatshoofd op het juiste moment zegt wat hij moet zeggen. En dat is volgens Maduro dat Venezuela gewoon lid kan worden. Hij wacht dus af op de reactie uit Brazilië. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.